attività fisica e dove si involucrano e dove si sentono il sistema. De onderwerpen, nou, het is inderdaad 3 dagen deze keer. We hebben op de eerste dag met name musculoskeletale ziektes besproken. Dus ziektes van het bewegingsapparaat, reumatische ziekten, maar ook van de zenuwen en van de spieren. De tweede dag is meer gaan over overgewicht, diabetes en hypertensie. En het zal ook gaan over reumatische ziekten en nierziekten. En dan de derde dag die er nog is, zal ook gaan over geriatrische afwijkingen. En we zullen bijvoorbeeld ook de inspectie voor de gezondheidszorg hebben, die ook zal vertellen over de ervaringen hier op Aruba. Nou, de opkomst vooral vandaag, dus de tweede dag, is maximaal. We konden gewoon simpelweg niet meer mensen in de ruimte toelaten. Dus dat is heel goed nieuws. Het zijn specialisten, huisartsen, praktijkondersteuners van huisartsen, verpleging. Dus eigenlijk heel veel werk in de gezondheidszorg. En er kijken ook nog een groot aantal mensen mee online. Dus dat heeft een grote populariteit. Er zijn ook mensen uit Nederland gekomen, uit Curaçao, zelfs Sint Maarten, Suriname, dus dat is mooi. Ja, dus wij organiseren dit samen met Richard van Vught, reumatoloog uit Nederland, internist op Curaçao, een spreker uit Sint Maarten, uit Suriname en ook een groot aantal sprekers uit Aruba.